moet je zeggen dat ik van je hou. In het meen, oh wat moet ik zonder jou? Want zij gelooft in mij. Zij ziet toekomst. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben vanaf het eerste uur fan van André Hazes. En ik zal ook altijd fan blijven. Ja, en dan op een gegeven moment dan ga je ook veel nummers van hem zingen. Ik ben ook blij dat ik met Henny Thijssen werk en ook een heleboel eigen nummers doe. Maar ik vind het altijd hartstikke leuk om zeker ook nummers van André te zingen. En elke optreden doe ik dat dan ook. Er zijn een paar nummers die ik heel mooi vind. Een heel mooi nummer is een nummer die op een nieuw album komt te staan. Misschien kan ik dat wel verklappen, ik weet niet wanneer het uitgezonden wordt. Maar we zijn er nu mee bezig aan het af te mixen. En dat nummer is een oud nummer van André en dat heet Maakt me niets meer uit. Die hebben we helemaal in een nieuw jasje gestoken met Manfred Jongenelis, Bart van der Post, Henny Thijssen. Dus ja, ik hoop dat dat een nummer wordt. Dat is een nummer die ik zelf heel mooi vind. En het nummer Waarom vind ik ook heel mooi. Maar ja, die wordt vrij veel gezongen en Maakt me niets meer uit is een nummer die zeg maar op nummer 5 staat op een album of zo. Dus ik hoop dat dat nummer heel